De 58-jarige man die het man niet doen, die Foenwaard in dakleersopvang De Terp in Ljouwert, is het slachtoffer van een misdrijf. Dat concludeerde de politie op grond van sectie op zijn lichaam. 20 regisseurs de hondenziek naar zijn dier. De 64-jarige vrouw die het verwoenen rekken bij het bootongeluk bij Grauw is verstoorn. Dat heeft de politie weten litten. De vrouw en haar 60-jarige man kwamen in botsing bij een binnenveertskip op het Prinses Margrietkanaal. Het echtpaar uit het Limburgse Lottem rekken in het wetter. In een bedrijfspand op het Jouwer heeft de politie een grote hemkwekerij oprollen. Daarbij is een man aangehouden. De hemp wie krijgt rispen. Hier om hetzelfde pand staat Twailien, een buschauffeur die het dealers door het mat kwam, een skoft giezelen waard. Op een wieteringswaai naar de boon is een jarrentank kantelen. 14 kuub jaren streamt door de dik en in de sleert. Er is een 10 verwoene rekken. De jaren is oprommen terug het wetterskip. De N392 bij Aardeboon is aansletten. Joen is het droeg, letter vannacht Rijn. Het wordt 11 graden. Morgen eerst ik Rijn, dan wordt het droeg en is er kans op zinnen. Het wordt 14 graden en er zit een vrij krachtige zuidwestenwind.